Goeiemorgen. Daar heeft net de chocolade nog naam. Want het druk gebeurt aan, dat mat ik net. Want er is nou een bijzondere vaststelling geweest. Of tentoonstelling, moet ik zeggen. Ja, als de dood. Ja, mooie titel. Een bron van een soort kunstenaars, denk ik, hè? Ja, het is een thema wat eigenlijk voor alle kunstenaars heel belangrijk is. En we verdienen meer aan de oppervlakte, bij de oren meer eronder. En ik moet even zeggen, Suzanne van den Berg, die ik mijn werk aan deze tentoonstelling is, mij verschrikkelijk ongemaakt omkwam in Augustinuskeer. Ik dacht, als ik nou even een beetje om een dag er extra voor ik ging naar die tentoonstelling, zij het dit mijn hand verbruggen maken. Wat is dat wrang? Want dat is dus... Zij schreeuwt van die Belvedere. Maar als conservator heeft zij dus voor Belvedere dit weerstald. Ja. En vervolgens versteerd nou, in het proces. Ja. Zo. Ja, dat is heftig. Maar deze vrouw die het echt zicht op kunst. En ze heeft dat thema de deer. Nou ja, je zou er eigenlijk net heen willen. Want het confronteert. Ik had je 64 binnen, zoals ik. Maar het is wel zo fantastisch delzetten. Echt het mooie, het rauwe. Juist mensen rauwe foto's ervan. Juist mensen die deer binnen, die ben schilderen. Dat haast elke schilder als die in een familie in. Schilder die mensen die dat verstonden? Ja, hè? Dat wist ik helemaal net. Nee, maar dat liet je net zien. Ik had het ik die als mensen deer binnen in je of ontstjeren binnen in je familie en je moet bij dat bed zitten. Dan heb je al gauw een pot leert en je tekenen. En Han Verbruggen, en die het meeste kunstenaars vregen, maar even dat zien. Dus juist ik heel intiem sketskes, tere sketskes en ik schilderijen. Soms grauwelig en soms heel teer en respectvol. En er is een heel iets kabinetsie van... Jan van der Kooi het er een deert familielid schilderen. En nou, een hele serie, Pieter Knor, prachtig. Die had ik zien huid of zo schilderen. Heel mooi en respectvol. En wij alle jaar komen naar die deer te maken. Wij zitten al jaar ontbijt aanstaan bij mensen die bij je ontvallen. En dan hebben we dat beeld. En dat beeld je bij. Dus dat vond ik wel heel mooi. Hè? Die kamers in de inrichten, de tentoonstelling is inrichten in Lietse kamers. Er is ook een Lietse kabinetsie. Maar de beestjes, dat vind je altijd wel naast de dik. Maar zo mooi. Een helmantel, een kraai. Jan Mankers, een protter. Nou, heel mooi. Een beetje van, nou, zorg even naar dat mooie beestje. Wist je wel? Een egeltje. Nou, dat is heel gewoon. We hadden het al was hang in een museum of zo. Maar nu hangt het heel mooi bij elkaar. Dit zijn traditionele dingen. Hè? Maar er zijn hele experimentele dingen dat je denkt, dat dit je bij elkaar hangt. Ik vond het soms heel confronterend. Maar bij gelijks Pieter Knor, het is zijn atelier, het een grote schedel van een hinder. En hij heeft er allerlei dingen opschreven. Is dat deze foto die ik nou even vastzet? Die? Ja. Nou, en hij had allerlei dingen opschreven. Nou, ik denk, ja, wat maakt dat? Hij had het gewoon even in die tentoonstelling zetten. En iedereen denkt voor mij voort op, je bent langer dood dan levend. Ja, nou, zij is maar correct. Maar allerlei heel mooi, maar kalligrafische dingen, heel mooi volschreven. Dat vind ik heel prachtig. Wat ik heel mooi vond. Ik ben helemaal verbaasd. Ik kom weer in een orenkamer in dit tentoonstelling. Hang je daar fjouwer meer als grutte walvisken. Heel grut. Nee. Echt? Nee, of is het net? Ik denk keramiek, maar ik viel er rond, wie zacht. Ik weet net echt wat ze van maken binnen, maar je mocht er onder zitten. En je kon er tussen rennen. Nou, dat is dan een belevenis. Wanneer je nou tussen walvissen. En betekent het nou dat ze naar het lucht zwemmen? Of ben ze nou dee en ophang? Weet ik niet. Maar je denkt er even over na en dat is heel mooi. Dat vond ik echt een belevenis. Dan hebben we nog van Sabine Liedke, dat is ook een tekenaar, die hier alle jaar kraaien maken van keramiek. En dat hier ze heel ritmisch deadline op een heel groot wit
paneel. Als je, een zerk, als je wel eens op een grijf zegt. En dan lijnen ze heel mooi ritmisch. Prachtig. Dat heet dan een installatie. Nou, daar hou ik wel van. En de skaden, sjeuien. Ja. Wat vertelt het? Of nou, maakt het dat net wat is iets? een zwarte kraai? Nou, dat is de deer, ja. Een oorkondiger van de deer vaak, hè? Of... Maar was er dan net beroerd van? Nee, daar ben ik helemaal niet beroerd van. Het zegt er zo strak en mooi uit. Het wie gewoon... Het wie kunst dus. Echt kunst. Ja. Mooi. Nou, het wie van alle media wie er de prachtige foto's wie er ik van rouwende mensen. Van verschrikkelijk. Het wie zo mooi dat het prachtig weer. Oh. Het wie zo erg en zo mooi video. Ja, hoe mij dat ooit ja. Nou, maar weet je wat je zegt nou in Turkije en Syrië en Oekraïne? Nou, sure. Ik zeg het nou eigenlijk wat te vol. Ik werd er een beetje beroerd van. Maar... Ja, dat zoest ze. Maar dat wie net zo. Het wie zo mooi, goed fotografeerd en werjong. Zie je die foto's op die televisie en in de kranten, die ben vaak rauw en roeg. En dan zie je de jermoeden. Maar dit wie je dan alleenig inzoomt op gezichtsuitdrukkingen. Nou, ja. Het is wel een beetje raar in deze tijd, maar tegelijk is het er wel. Hè? En dan wie er wie een werken uit hun eigen collectie, maar ik werken bij me gebracht oerelwaai. Dat prachtige grutte hinder van Mirjam Knibbeler. Die luidt op een groen. Ik zeg nou die foto hier. Ik heb mijzelf er even achter om zien te laten hoe enorm. Meer dan grut hinder, die luidt daar op een groen. Echt? Of nee, ik zeg dat ik nog een stukje stof ergens doorheen. Maar het wie is zo echt modelleerd. Het wie gewoon leervlak. En dan denk ik, ja, dat is er ik. Ik hiet jij er zo, maar in deze hele tentoonstelling wie het prachtig. Nou, en ik weet dat zo komst maar de vraag. Wat vond je nou het mooist? Nou, doet. Daar komt hij. Wat vond je nou het mooist? Ik kon net kiezen. Oh. Ik heb nog even twee hele verschillende... Om het mooiste wie misschien wel het verschillende. Ik heb een houtsnede van Sietse van der Zee. Zwart-wit, dat zucht we nou? Nee, een houtsnede, een lino-snede. Prachtig. Heel mooi, uitwerken, sober. Dat vond ik heel mooi. En er waren misschien wel 100 grensstienties van Eline Eras. En hier is mijn potleerd. Kopjes optekenen, maar de eigen ticht. Nou, weer gewoon schitterend. Ik hou er wel een soort van kiezels of net? Ja, maar ik ben gezichten erop. Grensstienties. Grint. Oh, maar hoe grut is dit? Want ik zeg nou die foto, dat liep wel redelijk grutte stien. Dit zijn wat gruttere grensstien, maar er hong ik gewoon hele liedsen van 2 centimeter op de wand. Het was gewoon echt heel leuk. Maar dit is een trossnee, hè? En het bijzondere is, ze hier dus die kemmerkes in die tentoonstelling qua techniek bij elkaar, of qua emotie, of dat het op elkaar reageerde. Dat vond ik heel prachtig. Ze hebben een catalogusboekje uitgedaan als de dood. Met schilders, beeldhouwers, dichters en schreeuwers ik in steen. En dan reageert dat op de werken. Nou, wat ben je gruwelijke foto's. Dit zijn die foto's van schilderijen van overledenen. Oeh. Nou, iets Willems, maar zijn eigen kist, denk ik. Zijn kisten lezen ik. Maar en daar staan er gedichtjes bij. Nou, die hele persoonlijke tekeningen en schilderijen van schilders. Van McCoy, zeg ik. Ja. Maar in dit boekje juist ik dat het op elkaar reageert. En dat wie in de tentoonstelling ik. Okay, dat wie echt geweldig. En wat jou is het? Nou, wat dacht? Een zien, denk ik. Nee, een jochen. Een jochen. Ik vond het... het is wat raar in deze tijd. Nou, het is zo'n variëteit van verschillende manieren om die ideeën te laten. En alle je technieken, 60 kunstenaars. Nou, echt hulde aan de meesten die dit zo bij me gebracht hebben. Museum Belvedere. Ongeveer over juni is het te zien als de dood.